Het is 12 september vliegen hier als de vrouw die uit Duitsland komt de eerste boot van Vlieland naar Haas nemen wil. Ze denkt met grote snelheid de boot te heljen, zocht het rede lucht net en komt tussen wal en schip te lonen. Het verhaal gaat dat die vrouw naar een huis te worden, wie een Duitse mevrouw, die woont haar naar Duitsland aan omdat de man ziek was en ze proberen op alle mogelijke manieren die boot nog te heljen. En wie is er wat voor wat? Ja, we hebben wel dat in die dagen daarvoor die mevrouw al een paar keer ergens rieden hier werd eigenlijk naar mocht en ik het verkeer in rieden hier. Als dat uiteindelijk van invloed was, dat weten we uiteraard net. Passagiers en personeel zocht het voor haar eigen gebeuren. Hier meewerker van Doeksen springt het water in om de vrouw te redden, maar de automobiliste verdrinkt. De gasten van u en het personeel die het doen hebben, wat er uiteindelijk toen gebeurd is, ja, daar heeft natuurlijk enorme impact voor. Daarvoor is de slachtofferhulp inschakelen. Ja, die hebben heel goed werk gedaan, maar dat heeft wel grote impact, ja, absoluut. Justitie jet een soort zoeken en controleert de regels. Doeksen valt neer te verwieten, zei is de conclusie. De rederij is daar wie is mee, maar had intussen wel maatregels genomen. Er komt een ketting voor. Dat moment hebben we iets in de voren hellen. Daar ontstaat er een barrière. Of het in dit geval wat uitmaakt hier, dat betwijfelen we. Maar uiteindelijk wordt er een extra barrière op worden. Ja, klopt.